Meneer Veerkamp, we zijn vandaag net gestart met de tweede editie van de Caribische Filmdag. Hoe gaat het tot nu toe? Het gaat natuurlijk hartstikke leuk. Het is, veel mensen uit het hele land komen hier naar Utrecht toe omdat ze de films willen zien. Oude films, nieuwe films. Ja, het is zo ontzettend aardig om te doen. Ja, er is toch best wel wat positieve reactie voor Caribische films, klopt? Ja, dat is zeker zo. En het punt is dat heel veel films die waren jarenlang niet meer te zien. We hebben net twee films van Wilbert Tekla gehad. En die waren af en toe afgelopen april ook bij het Curaçao International Film Festival. En mensen hoorden dat die hier wonen in Nederland en die dachten die willen we ook zien. Nou, dat kan. En dat zijn films uit de jaren 80. Maar we draaien niet alleen oude films die ook natuurlijk ontzettend leuk zijn om te zien. Ook omdat die altijd gemaakt zijn vanuit het standpunt van toen. En we zijn natuurlijk zoveel jaren verder en de films zijn nu anders. Maar het is zowel leuk om films van vroeg te zien als films van nu. Dus we laten ook een aantal korte speelfilms zien. Die van de afgelopen 2, 3, 4 jaar. En dat is ontzettend aardig. En we draaien Arabaanse films, Curaçaose films. Zelfs eentje uit Sint-Eustatius. We draaien Surinaamse films. We draaien van alles. We draaien 17 films in totaal. Ja. En de eerste, de Lantepara Watapana van Tekla. Wat kunt u hiervan vertellen? Nou, dat heeft hij eigenlijk 50 jaar geleden gemaakt. En het gaat over dat Curaçao, zoals we weten, is eigenlijk toen ontbost. Dat kwam doordat de haven uitgebreid werd, dat de Shell kwam. En dat gaf hele goede dingen aan de ene kant, maar ook slechte dingen. Dat de landbouw ging achteruit, het grondwaterpeil zakte, want het moesten naar de Shell en naar de haven toe. En we zien eigenlijk dat thema's in die film terugkomen die nu weer opnieuw spelen. Hoe kunnen we zorgen dat we minder afhankelijk worden van import? Hè? Dat we zelf dingen kunnen kweken, dat we zelf dingen kunnen groeien. En onze eilanden zijn natuurlijk hartstikke dor, maar dat hoeft niet. Dan kun je ook zorgen dat het allemaal wel goed doet. En het is wel grappig om te zien dat een thema van 50 jaar geleden nog steeds speelt. Hoe was de keuze eigenlijk gemaakt voor deze filmen? Nou, die doen we eigenlijk in een kleine groep. En we willen zowel films van vroeger draaien als films van nu. En we kijken ook wat er bij Beeld en Geluid in Hilversum is. Want die heeft enorm veel. Die heeft films die vroeger gemaakt zijn en die liggen daar gewoon opgeslagen. En er is behoorlijk wat vraag naar. Dus wij peilen ook een beetje om ons heen van wat zijn films die je graag zou willen terugzien. En natuurlijk willen we ook graag de allernieuwste films zien. En die laten we ook zien. En misschien een belangrijkste vraag. Voor degene die niet in de gelegenheid was om vandaag even langs te komen. Hoe kunnen wij toch van deze mooie films genieten? Hoe dat toch nog kan. Ja, dat is, hou het gewoon goed in de gaten. Want er komt in elk geval in Film by the Sea in september in Vlissingen ook een dag met films uit het Koninkrijk, uit dat deel ervan. En ik heb zelfs begrepen dat er in september een Criollo Filmfestival komt hier in Amsterdam. Dus we doen ontzettend ons best met z'n allen om te zorgen dat we die films ook vaker hier kunnen zien. Want ja, zoals je weet wonen er ongeveer 200.000 Antillianen in dit land. En die willen ook graag warm worden van de films. Ja, dit is ook een stuk van het geschiedenis, hè? Van onze cultuur, ja. Want wij zijn vandaar. Wij voelen ons thuis als we die films zien. En in dit koude land, waarbij het vandaag ook weer regent, dan hebben we heimwee. Meneer Veerkamp, dank voor uw tijd. Graag gedaan.